Hallo, leuk dat jullie allemaal kijken. We zijn op dit moment onderweg naar Italië. Met we bedoel ik mijn collega Michel en ik. Omdat we morgen ook allebei op hetzelfde adres moeten lossen. Ondertussen rijd ik op de ring van Milaan, want ik heb hier ook nog een los adres. Zo, dat is ook weer gebeurd. Snel even de papiertjes en dan snel weer verder, want Michel staat op mij te wachten. Kijken hoor. Oh ja, daar staat hij al.
Michel gaat even draaien, zodat we hem ook van de andere kant kunnen lossen. Nou, het was weer gezellig, maar hier scheiden toch echt onze wegen.